Plusieurs allocutions ont été prononcées par le président du Conseil, M. Stassard, par le ministre des Affaires économiques, M. Claes, et par le Premier ministre, M. Le Burton, qui a rappelé qu'à l'époque de la création du Conseil, en septembre 1948, il avait été le rapporteur de la loi à la commission spéciale de la Chambre. Comme l'a rappelé aussi M. Le Burton, la naissance du Conseil central de l'économie participait de cette volonté nouvelle de l'après-guerre de consultation et de participation de plus en plus large de toutes les couches de la nation au pouvoir économique qui, jusque-là, était l'apanage exclusif des détenteurs de capitaux. Le rôle du Conseil reste consultatif et bien entendu la question que l'on se pose après 25 ans est de savoir comment il a été suivi par les autorités qui l'ont créé. Il me semble qu'il faut faire une distinction dans les compétences. Nous donnons sur une base paritaire un avis sur un problème important. Tout ce que nous demandons, c'est d'être lu par le gouvernement, c'est d'être pris en considération par lui, mais celui-ci est l'organe de décision et par conséquent, ayant lu notre avis, eh bien, il lui appartient de prendre ses responsabilités. In een democratie kan het niet zijn dat alleen maar de regering als executieve bij wijze van spreken op een blauwe maandag zegt we gaan dit doen of we gaan dat niet doen. Emmanuel Gérard, KU Leuven. De samenleving is zeer complex geworden en het is belangrijk dat betrokkenen, georganiseerde betrokkenen, maar zoveel mogelijk ook individuele burgers, op een of andere manier hun stem kunnen laten horen. Je pense que la concertation économique et sociale est un élément constitutif de nos démocraties. Claude Rollin, CSC. Et donc je pense que, en absence d'outils de concertation économique et sociale, on perdrait plus qu'une qualité de nos démocraties. On perdrait en partie nos démocraties. Een electorale democratie, puur om de zoveel jaar gaan stemmen, dat is een foto dat je maakt op basis een beetje van de waan van de dag. En dat is niet zo stabiel. Sem van de Kerkhoven, KU Leuven. Wij hebben een democratie met een sterk middenveld, die eigenlijk continu zorgt voor checks en balances, die ook in de instituties mee verweven is, die dus op een manier ook autonoom kan werken en gesterkt moet worden. En een instelling zoals het CRB doet dat natuurlijk. Mais les conseils, ça doit être un référentiel pour le monde politique quand il fait ses choix. Jean-Pierre Champagne, Fédération Wallonne de l'Agriculture. Et il sait, à ce moment-là, éventuellement quelles seront les oppositions auxquelles il devra être confronté et autres, mais ça fait un élément de déclic démocratique préalable aux grandes décisions. Et ça, le Conseil central l'a toujours fait. Democratie is niet alleen rechtstreeks verkozen op basis van lijsten van politieke partijen. Marianne Thijssen, Unizo. Maar ook dat middenveld is een laag daartussen die van heel groot belang is om zelf beslissingen te nemen en om de politici te adviseren, zich te laten consulteren, de kennis die zij opdoen vanuit de praktijk te vertalen naar mogelijk beleid. Daar is dat een heel belangrijke schakel in. Ook de overheid moet geïnformeerd zijn. Dus die partners kunnen absoluut helpen en zijn volgens mij van een onschatbare waarde om te vertalen wat er leeft op het veld aan de overheid die finaal beslissingen moet nemen. Le Conseil central permet le dialogue social. Anne de Belen, FGTB. Si cette institution n'existait pas, à un moment donné, comment réglerions-nous les problèmes ? Au niveau le plus proche des travailleurs, au niveau des entreprises, c'est pas ça qui ferait avancer les choses, puisque il faut impérativement que ça puisse se passer au plus haut niveau, c'est-à-dire au niveau fédéral, pour que ça puisse avoir un impact concret pour les travailleurs. Die overlegstructuur, zeker Centrale Raad voor het Bedrijfsleven,
geeft de mogelijkheid aan de politiek, aan de regering, om met meer kennis van zaken dan beslissingen te nemen. Chris Peters, Unizo. Hoe meer die Centrale Raad voor Bedrijfsleven consensus kan vinden tussen werkgevers en werknemers, hoe beter de samenleving functioneert. En dat wanneer er toch een actie moet ondernomen worden door de wetgevende macht, dus het parlement of de regering, dat met de adviezen die de Centrale Raad voor Bedrijfsleven aanreikt, zij met meer kennis van zaken kan beslissen. Ce pays a fait preuve de la nécessité de la construction positive du dialogue paritaire entre interlocuteurs sociaux. Robert Tollet, ancien président du Conseil central de l'économie. Je pense que si on enraye ce processus, on risque d'avoir des débordements de nature politico-syndicale de type populiste, et on le voit déjà. Il peut y avoir des débordements qui font qu'à ce moment-là, la maîtrise du processus n'existe plus. Als je van een beleidsmens bent, zijn er ook een aantal dingen die je niet meer ziet, denk ik. Baudouin Velge, VBO. Want een van de rollen van die middenvelden was ook van de grote diversiteit van mensen die hadden, van te gaan vertellen over hoe het effectief zat met die mensen. Vandaag heb je dat ook toch veel minder. Je moet zelf gaan zoeken en ook dus daar zijn diegenen die het best georganiseerd zijn, die het luid kunnen spreken, die het meeste mensen op straat kunnen halen, die het meeste op de sociale media aanwezig kunnen zijn, die de luidste stem hebben. Is dat ook effectief wat het meest naar boven moest komen? Wat het belangrijkste is om aan te pakken? Dat is een groot vraagteken. Wellicht niet. Maar arbitrage wordt moeilijk. En dus als ik iets gezien heb op de CRB dat nuttig was, het was die arbitrage. Une instance comme le Conseil central de l'économie, c'est un lieu où on peut résoudre de manière pacifique et démocratique la divergence de vues. Evelyne Léonard, UC Louvain. Ce sont des lieux où on a une participation de représentants des différentes composantes du monde économique et social qui peuvent prendre des positions communes, formuler des propositions, conseiller le gouvernement, donner des avis sur des projets politiques. Et donc c'est vraiment des lieux de démocratie sociale et économique. Een levende democratie heeft een sterk middenveld nodig, heeft een civic culture nodig, dat weten we gewoon uit onderzoek. Karel de Vos, UGent. Landen met een sterke civic culture, met een stevig sociaal kapitaal, met een gezond middenveld, dat zijn gewoon betere democratieën. Het gevaar om niet meer te investeren in een sterk middenveld waarbij je meerdere belangen uiteindelijk verenigt en probeert vanuit een gemeenschappelijke agenda, die is meer welvaart voor iedereen in onze samenleving. Caroline Ven, VBO. Als je dat niet meer hebt, dan gaan we op den duur allemaal voor een ik, voor een mij. Veel ikken maken geen wij.